Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij hier op het Zultrex, de enige echte natuurlijk. Het is vandaag zondag is het vandaag voor mij in ieder geval. Het is de dag na de kermis in Roosendaal. Hoe was de kermis in Roosendaal? Hoe was het, jongens? Nou, het was een leuke kermis. Het was een grote kermis. Ik heb me echt verbaasd hoe groot deze kermis was. Ja, ik had minder attracties verwacht vanwege de corona, maar het waren toch best wel aardig wat attracties. Het waren vier pleinen. En aan de andere kant kan je dan ook wel weer zeggen van nou, ja, het was een grote kermis omdat je ontiegelijk moest lopen. Wat een verschrikking was dat. De looppaden waren echt een drama. Het was echt een drama, de looppaden. Je had op het allerlaatste plein die wij gedaan hebben, had je ineens een stuk waar het een heel smal paadje was, waar betonnen bankjes uitstaken, waar je bijna elk moment overheen kon vallen als het donker was. Schandalig. Dat vond ik wel echt heel erg minder. Dat viel me echt ontzettend tegen. Looprichting ook, dat je ineens een plein afliep en dan moest je een heel stuk lopen. En dan kon je pas weer naar het volgende plein toe. Dan had je echt een heel stuk, had je helemaal niks, had je. En dan had je weer ineens weer een nieuw plein. Of je kwam het ene plein uit en dan dacht je van, nou, dan kan ik weer teruglopen naar het andere plein. Jullie hebben het gezien in de vlog van mij. Ja, dan kwam je bij een uitgang kwam je terecht. Dus dan moest je toch weer helemaal rondlopen. En dan pas kon je weer het plein op. Ja, dat had gemeente Roosendaal, daar kan je wel wat beter. Ja, dat kan je voortaan wel beter plannen. Dat was nou niet echt heel erg slim gedaan. Maar goed, in ieder geval, de kermis zelf was top. We hebben weer ontzettend veel leuke attracties gezien. Ja, het is eigenlijk allemaal tegenwoordig een beetje standaard, hè? De disco, of de dance jumper, of hoe heette die? De spring jumper, weet ik hoe die heette. Die was er, de breakdance was er. Er was weer een achtbaan, die hebben we ook al een paar keer gezien natuurlijk. Maar ja, ik vind het gewoon geweldig. En ja, hij stak er weer bovenuit, hè. Hij stak er weer bovenuit. De breakdance, wat een geweldige attractie met geweldige muziek. Super. Ik heb het echt wel naar mijn zin gehad bij de breakdance. Ja, het was jammer dat Ricard even niet lekker werd. Dus die is naar de auto gegaan. Ik hoop dat het goed met hem gaat. Ik hoop dat het, ja, dat hij zijn eigen alweer wat beter voelt. Maar het is eigenlijk wel een beetje zorgen om Ricard. En ja, hoe hebben Ricardo, Angela en Justin het gehad? Nou, ik heb ze nog gesproken natuurlijk. Na afloop was ze natuurlijk weer bij me weer terug naar huis gereden. Dus ja, ze hadden het echt ontzettend naar de zin gehad. Ze hadden het ontzettend leuk gehad. Dus ja. Niets meer dan lof. Iedereen heeft het in ieder geval reuze naar zijn zin gehad. En ze waren blij dat ze mee geweest waren. Ik had al tegen Ricard gezegd van, als je weer een keer zin hebt en je voelt je eigen geroepen om mee te gaan en je hebt echt wel weer zin in een kermis, ga gewoon mee, want het was echt reuze gezellig. Hij heeft het echt wel naar zijn zin gehad. Nou, dit was even een klein reviewtje eventjes van hoe de kermis was in Roosendaal. Ja, het was een leuke kermis in ieder geval. Aankomende zaterdag sla ik een keertje over. Dan is er helaas geen kermis. En waarom dat is, dat gaan jullie nog allemaal zien. Dat ga ik nog lekker niet vertellen. Want ik ga wat anders doen een zaterdag. Ik bedank jullie allemaal weer voor het kijken. Ik zou zeggen, jongens, vonden jullie deze vlog leuk? Duimpje omhoog. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer op mijn kanaal. Druk dus op het knopje abonneren. Druk op het belletje, dan worden jullie als eerste op de hoogte gehouden als er weer een nieuwe video of livestream is. En beloon alle video's van mij met een dikke duim omhoog. Jongens, groetjes van deze kant, tot de volgende vlog. En ik zou zeggen, bye bye, hoi!